Buta, bij mij niet kracht zat man. En jij is zo right. Ik kon niet hospitaal toe gaan nie, want ik het zomaar mezelf voor dokter, maar joh, is nog een pijn. Nee, is zo right man, ik zoek net die kracht. Kom ik zoek revenge op doodjes. Vandaag 3 o'clock. Oké, nee, rechts zo Buta. Vandaag, oké, ik ga het komen halen. Sharp. Watch dog, what do you need from me? It's simple, I do it on she's not good. Awai, ik hoor van Real Madrid wat speelt vanavond 10 o'clock. Ja, ik denk dat die mensen zitten. Ja, van Real zijn game kijkt mee bro. Maar ander dan zijn naam is die mee bro, ik hoor van mij. Broodje wat in die hospitaal is. Zo erg. Ja mee bro, onschuldig. Wat ander, ik weet wie het man. Ik weet wie het. Precies. Als ja nou, dan gaan het niet zo losje man. Zie je? Nee, ze boeren daarom zo uit. Als je in die hospitaal maakt, weet je gaan niet maken mee bro. Maar kijk je, ons gaan toch bij Lani man, ons gaan bij omkrachten nou. Zie je? Ik was gisteren bij zien. Zie je? Gaan bij omkrachten nou mee bro. Nee, ik denk zo maar wat je nou zien van. Je gaat tijd bij de tussen kanten man, zie je? In zo'n maak. Oh, je moet veer de lijn van jou gedenken, niet die hele tijd nou. Ja man, als je ver is, niet die boer. Tel op van ik zoek je komt antwoord die manier of film. Zo kom recht man. Hij worry mij. Ja, nou antwoord man. Awai, ik tegen hoor je handen nog aan. Awai, ons gaan teraan man, horen wij man, wie zij? Awai, kom eens zo. Hoe ken jij Viano? Ja, dat is met Chommy. Tommy, waar blijf? Kom ik voor jou zeg, ik ken ons daar zien. Awai, die dan wel nog snel niet. Awai. Jullie gaan zien en later van mijn braak komen jullie gaan zien. Melanie. En zijn je? Ik kan zeiden Melanie. Was wat zeg je lagi? Want ze zijn leuk, hier om kracht te komen man Melanie. Ja, nou mijn broer doodgeschiet man. Oh. Ayo bro, ayo. Ja, is mijn broer hij Melanie. Weet je man, wat is jullie bezig? Wow, houdt ze Jano zelf af al. Oké. Ik wil jullie niet in de goeden betrekken. Ik wil zelf een nummer uitgezonden. Dan moet je jullie nou sales maken, ze doen dat niet zelf. Dus ik dan ook te keer. Ja Melanie. Jullie mijn zaken lichter maken, guys. Ik ga jullie niet keren. Nee Melanie, ik zal zeker maken als ze schoon weer mijn pad. Kom worden hier aan mij. Ik ga niet denken, jullie gaten. Maar staan ze jullie moeten staan. Was. Nou hé, wacht zoek je al heel dag, ik bel je heel dag weer antwoord dan niet. Nee man, ik heb mijn phone gelost, daar heb je mijn nachtjes. Maar die andere ding zijn naam is die. Waar gaan dan mee bro? Hoe kom je al mee? Was aangerend. Hey bro, ik blij jou sê. Hou op laat die oudjes het waan iets wat van jou. Je weet ik trap mezelf niet. Zie Nee, my bro man, je moet groot raken, je moet niet bang is voor doodjes. Wat kijk je? Ik het away, kom eens gaan breken niet binnen. Nee bro, je weet ik lijk jou weer goed. Ik lijk jou weer doen. Nee, my bro man, kom aan man, dat is net in en uit. Ga niet lang, is nog man. Weet wat, ons niet eindelijk een kroobaam op te breken.